jou ook nog goed allemaal? Ja, ik ben er klaar mee. Helemaal klaar mee? Ja, na de hele en de halve, ik stop ermee. Je hebt ook de twee gedaan? Nee, ik zou de drie doen. Ja. Maar, oh, Waldo, ja. Ik heb jou wel. Ja, natuurlijk. Ga jij stoppen? Ja, mijn lichaam heeft het begeven na 5 kilometer net. En ik kan niks meer binnenhouden. Ik kots alles uit, dus het is eigenlijk het is genoeg. Ik vind het wel heel goed dat je gewoon naar je lijf luistert dan. Ja, nee, dat doe ik eigenlijk niet, maar ik red het niet. Ja, het is ook niet niks wat je gedaan hebt. Hè? Je hebt 63 kilometer in je benen zitten. Ja. Is het dan ook moeilijk? Want je bent natuurlijk continu met jezelf in gesprek op het moment dat je aan het lopen bent. Dat je denkt van ja, ik wil niet meer, het kan niet meer. Maar is er dan ook nog dat stuk mentale wat zegt doorgaan? Ja, het werkt zeker mentaal door. En ik denk dat ik daar tegen kan met mijn ervaring in lange afstandsracen en heel diep gaan. Maar ik weet ook, als je je voet niet voor de andere neer kan zetten, dan heeft het niks meer met hardlopen te maken. Dus dan is het gewoon is het klaar. Soms is het je dag en soms even niet. Ja. Ik ga heel goed nadenken waar het niet goed is gegaan. Maar ga je dit toch nog een keer proberen, denk je? Ja, het is nou niet gelukt, hè? Dus? Ja, misschien wel. We kijken volgend jaar weer hoe de vorm is en wat de doelen zijn. En dan, dat gaat een keer gebeuren. Dit. Je zat er na die 5 kilometer, zat je er al compleet doorheen. Dat je dacht van het lukt niet meer. Wat was nou het moeilijkste moment in deze hele dag? Ja, eigenlijk rond die 5 kilometer. Het is heel druk op de halve marathon. En, ik ben niet gewend om in zo'n drukte te lopen. En daardoor moet je gaan slingeren. Waardoor je Lize heel erg vast gaan zitten. En ja, het zat eigenlijk natuurlijk allemaal al vast na de marathon. Dus ik denk vanaf 5 kilometer tot 15. En daarna weet je van, nou ja, ene voet voor de ander, slenteren. En dat is hem niet, hè, Waldo? Nee. Joh, je hebt het hartstikke knap gedaan. Ga gewoon van genieten, voor een keer beter. Wat jij. Dankjewel. Dank jullie wel voor de aandacht.